Beertube. What up? Een van de brouwerijen met misschien internationaal gezien wel de meeste allure, komt op dit kanaal eigenlijk helemaal niet zo heel vaak voorbij. Natuurlijk is er de afgelopen tijd het nodig over te doen geweest. Is het nog wel craft? Is het geen Bavaria geworden? Bladibladibladibladi. Maar onderaan de streep maken ze nog steeds met enige regelmaat prima bieren. En als er op een bier dan de aantijging stroopwafel staat, dan heb je deze jongen in ieder geval zeker nieuwsgierig gestemd. Nou, hoe die in eerste instantie uitschonk, daar was ik minder blij mee, maar hij lijkt zich redelijk te revancheren. Van een schuimkraag is overigens geen sprake, maar ook dat kan aan een goede hoeveelheid adjuncts liggen. De viscositeit is in ieder geval door het dak, dus dat belooft dan weer veel goed. Er zit wel wat chap in. Laten we dan maar hopen dat dat de stroopwafeltjes zijn. Ik ga naar de neus. Waar hebben we het dan over? De Gouds en Gevaarlijk, een stroopwafel barley wine. En in de neus is het echt vooral een hele zoete barley wine. Nog een licht hopje eraan, dus ik denk wel iets van een Amerikaanse barley wine. Niet per se een Engelse. Maar in de neus heb ik nog niet zoiets van, oh, ik loop nou langs de lokale stroopwafelkraam op de markt. Doet ook wel een tikkeltje boozy aan, waardoor mijn herinnering gelijk teruggaat naar Borefs, waarin ik de 25% sterke bommen en granaten dubbel, driedubbel, vierdubbel ijsbok dronk. Laten we gewoon naar de slok gaan. De Gouds en Gevaarlijk van, had ik al gezegd, brouwerij De Mode. Een barley wine met stroopwafel invloeden van 11%. Proost. Oké. Eerst en vooral in de eerste slok is het een, ja, toch wel een beetje moersleutel. De Mode typische barley wine. Dat doet me ook een beetje denken aan die Bom en Granate Rioja. Beetje toch wel dat lichte zuurtje uit rood fruit. Zeker niet intens, want het zoete overheerst hem echt wel. Maar wel een vrij stroperige qua mondgevoel en niet qua smaak. Kom ik dadelijk op. Barley wine, die niet. Die ook weer wel wat dunner aandoet, toch? Zeg maar, hij plakt wel. En hij is wel dikker, maar niet super dik. Maar als je dan door die eerste aanraking heen bent, en je laat hem richting je keel heel kortstondig walsen door je mond, dan denk je echt eventjes, maar echt eventjes, dat je inderdaad gelijktijdige stroopwafel in je nek hebt zitten. En dat is een heel... Ik weet dat ik van het Uiltje bijvoorbeeld ooit al een stroopwafel bier gehad heb, en volgens mij nog één of twee. Maar dit is de eerste keer dat ik echt denk van ja, hier denk ik nou echt aan de stroopwafel. En het bier verdient echt niet de schoonheidsprijs, voor mij kunnen jullie het niet zien. Maar de drijf wat chop in, er is geen schuimkraag. De eerste scheut was ook een beetje, ja, wat is dat? Ik bedoel, mijn eigen homebrew had het toen ook. Echt een beetje viezig, zo'n karamelsapje bijna, zou je denken. Dus heel veel dingen, red flags, zeg maar, qua brouwtechniek. Maar in de smaak delivert hij wel. Ik blijf me iedere keer weer verbazen. Als je dan die nieuwe slot neemt, denk je, ik ben een barley wine aan het drinken. Oh, maar heb ik net een hap stroopwafel genomen? Het is echt dat. Niet dat je zegt van iedere slok, yes, bam, stroopwafel. Maar gewoon die hint van stroopwafel, die echt komt echt heel geinig tot z'n recht. Misschien zou je denken, wat is dat stickertje onderop? Oh, stickertje onderop. Stukje kringloop.
glas zelf wel even in de glazen spoelen gejankt. Maar ik had zoiets van, dat stickertje daar haal ik later wel een keer grondig af. Want meestal blijven er allemaal de restjes plakken. Ik dacht, dan maar de hele sticker. En ik betaal liever 50 cent voor een glas dan. Van brouwerijen die ik mooi vind, heb ik zoiets van, ik zou daar best graag het glas van willen hebben. Maar vaak ben je dan toch al gauw 5 euro kwijt. En als je vooral van die bijzondere glazen hebt, dan gaat het soms naar de 10, 15 euro. Dat ik denk, doe eens normaal, man. Soms drink ik zoveel van je bier dat het er gewoon gratis bij zou moeten zitten. Maar ja, dan zou ik ze waarschijnlijk weer in één keer moeten kopen en dat gebeurt dan weer niet. Dus 50 cent is dan een prima prijs. Maar in het begin denk je dat het nog redelijk een scherpe barley wine is. Dus je denkt, oh ja, daar is inderdaad die 11%. Maar zodra die stroopwafel er dan in kikt, heb je dat helemaal niet meer door eigenlijk. Dus dan is die 11% echt heel erg verbloemd. Op de tong voel je hem wel een beetje tintelen. Maar je voelt hem misschien heel licht nabranden in de keel. Maar dat mag absoluut geen hele grote naam hebben. Ja, ik blijf gewoon moeten lachen door dit bier. Dus dat is iets wat ze zeker goed gedaan hebben in mijn beleving. Het is gewoon en een barley wine. En een heel subtiel vleugje stroopwafel likeur of zo, wat je in iedere slok bij het walsen door de mond proeft. Wat dat betreft heb ik voor dit bier gezegd wat ik wilde zeggen. En ga ik het daar nog gewoon bij laten. Ik zou zeggen, Aito, bedankt voor het kijken. Hopelijk tot een volgende video. Proost.